Good morning! Good morning! Benny ringelt me hier aan zijn kaart. Er is hier wijn gekocht eraan. Er is ook met mij gaan zien. Laten we er raus gaan, gaan maken een intro draußen. Deze plaats is South Mountains, een ruhige, geschmakkenplaats, een leidige property. Man kan dus schreien, wow! So, deze property kan man raus dingen van Shabbos, van de wochen, een weekend, een Jontef. Het is een beautiful property, een herrliche pool, sachrooms. Het is een normale property, though. Alright, so laten we een beetje ruhig gaan, de ATV's, met een beetje rumvliegen in de Wälder en de Beimer. Zeg eens aan mijn naam, man. Ik heb maar de camera zo wide angle, maar zo zijn we stitzer door. Wow. Let's do it, Ella. Safety first! It's an off camera, camera. Oké, laten we terug gaan afpikken naar de andere. Jetzt gar nicht durch, man geht ausgeschwitzt, ausgematcht. Wow, was jetzt mich fragen, ich kann heute nach Tachten? I would say... Matsuba! Yes! Ich bin nicht sicher, aber ich kann mal rausfinden. En de gewinner is Benny Einorden! Als dat aan net gedaan is te slopen, I'm gonna be able to do that. See you on the other side. Die stak hier aan de andere zijde, hè? Alright, dat wilde toegewijn aan. Kan rapper. Ah, regen, de pool. We gaan naar de pool! Wow. Ik heb een zijstak enjoyed, as you can see. De number door, ga doorop langs de number. Call him up, the property is dance, the ATV is the host, the pool. Maar gaan we eerst een keer terug gaan. Abisel,